Ik ben Laf. Jij wilt samen smelten. Een onnozel idee. Maar ik ben romantisch. Ik ga erin mee. Kneep me en knecht me. Wees lief en gemeen. Gun mij de plek van het blok aan je been. Als ik jouw vrouw ben, dan ben jij mijn man. En dan vechten we samen voor dat wat niet kan. We doen nog meer water bij onze wijn. Totdat er alleen nog maar water zal zijn. Helder, maar smaakloos. Geen kleur meer, geen gloed. Zo leven wij samen de dood tegemoet. Weg met de eenzaamheid. Leven de sleur. Jaloezie, irritaties, verwijten, gezeur. De liefde geeft hoop. De liefde heeft zin. De liefde is een valstrik. Maar ik trap er zo graag in. Steeds dezelfde fouten. Steeds dezelfde pijn. Het is bijna net zo gruwelijk als helemaal alleen te zijn. Van vandaag, verlos me al een stuk met een beetje geluk. Je zei voor iets nieuws en ik wil het zo graag. Ik ga nu beginnen van vandaag. Ik zat te denken aan een borstvergroting. Niet? Ja, weet je wat het is? Ik werk een beetje in dat showbusiness wereldje. En daar geldt eigenlijk maar één echte regel. En ik denk niet dat u die weet, dus hier komt ie. Pas vanaf cup D tel je mee. En dat heb ik niet, nee. Nee, dit is meer een magere C, zeg maar. Dus ik zat te denken aan een borstvergroting. Maar het probleem daarvan is, als je die genomen hebt, dan zit je er ook eigenlijk wel aan vast. En ik wil toch eigenlijk een beetje een proefritje ermee maken. Kijken welke maat nou goed is en of het überhaupt wel bevalt. En of het een beetje leuk is ook. Dus ik had zoiets van, ik heb huistuin- en keukentits nodig. Ja, en die heb ik toen gemaakt. En daar ben ik een avondje uit geweest. En heb ik een beetje gekeken hoe dat er gaat met dansen en met vluchten met de mannen. Want laten we eerlijk zijn, voor wie heb je anders borsten? Dus ben ik een beetje gaan proefdraaien. En dat beviel me eigenlijk best wel heel erg goed. Het was wel even wennen. Maar dat ging eigenlijk een beetje zo. Thank you.
vonden de mannen best wel leuk. Ja, en dan vooral als ik dan zei, oeh, is wel koud, hè? Ja, daar trok je wel de aandacht mee. Het was ook heel makkelijk om dan knappe mannen wel eigenlijk een beetje te volgen. Dat ging eigenlijk gewoon zo van, oh, hey, lekker ding, hey. Oh, hey. Maar het was vooral praktisch bij van die lelijke mannen. Daar kom je normaal niet zo snel vanaf, maar dat was nu eigenlijk gewoon zo van, oh, hi. We beginnen daar met een paar lekkere zoete gerechtjes die als een bommetje in je mond ontploffen. En dan wat lekker hartigs en om af te sluiten nog een paar lekkere wafels of waar je zin in hebt. Nou, oh, zeg trouwens, jij wordt per volgende week 39, schat. Ik zou best een catering op je feest kunnen regelen als je dat zo op zou willen. Pardon? 39? Ziet er zo oud uit? Denk jij er ook zo over? Nou ja, het staat niet meer helemaal op spanning. Maar ja, misschien gewoon een beetje minder dampen. Dampen? Je weet niet eens hoe je dampen spelt, joh. Jouw hersencellen zijn al lang niet meer te redden. Zeg nou even rustig, dames. Rustig, oké? Het is tevens maar één keer in het jaar. Oudjaar. En als onze mannen van huis zijn, dan dansen onze poezen op tafel. Het duurt inderdaad niet lang meer voordat die man van jou het huis uit is. Kijk naar het lichaam, joh. Lijkt wel een grietspeelpuddingje. Nou, gemasseerd of niet is er weinig verrukkelijk, Santi.
jullie het licht te brengen. Ja, ik zie nu iedereen een beetje kijken. Hoe doen ze dat nou? Nou mensen, eigenlijk zit het gewoon zo. Wij twee zijn een beetje panorama begaafd. Ja, ik noem het ook soms wel eens connecties met de bovenwereld. We gaan namelijk vanavond dieper contact leggen met jullie dierbare overledenen. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look, it's some self-control. And deep down I know this never works. But you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. ABC'tje geschreven en ik moet zeggen, het is heel erg leuk geworden. Ik ga dat nu voor jullie opvoeren, maar ik moet van tevoren wel even één ding bekennen eigenlijk. Ja, ik was echt, ik stond daar net zo, daar zo backstage. Backstage, mevrouw Frederiksen. Backstage, whatever. En ik moet echt even toegeven, ik was zenuwachtig. Ja, nee, maar echt, voor mijn doen was ik echt buitensporig zenuwachtig. Maar gelukkig was er mijn goede vriendin, mevrouw Vaassen. En die had een hele goede tip voor mij. Weet je wat ze zei? Wat zei jij nou ook alweer? Weet je wat ze zei? Wat zei jij nou? Ik weet het niet meer, weet jij wel? Weet je wat ze zei? Ik weet weer wat je zei. Weet je wat ze zei? Ze zei, meid, neem een borrel. Ja, eentje. Ja, eentje. Of twee. Vier. Ik weet het allemaal niet meer zo heel erg goed eigenlijk. Wat ik wel nog weet, is dat ik daar zo backstage zo stond. En dat ik door een hele aantrekkelijke jongeman naar de wc werd begeleid. En wat ik ook nog weet, is dat ik sindsdien... Ja, sindsdien ben ik mijn slipje kwijt. Ja, heel raar allemaal, ja. Mevrouw Frederiks, kunnen we beginnen met de ABC? Maar natuurlijk, daarvoor zijn we hier, dames en heren. Nou, daar komt ie, hè. A is voor alcohol. Mevrouw Frederiksen. Nee, sorry mevrouw. Nee, dat gaan we niet doen. Nee. A is eigenlijk voor alfa. En dan niet het bier, maar voor Grieks of Latijn. B is wel voor bier. Mevrouw Frederiksen. Oh, sorry. Nee. B is eigenlijk voor beta. Voor het exactere brein. Hè? C is voor... cognac. Mevrouw Frederiksen. Oké. Nee, C is eigenlijk voor christelijk. Je werkt en je bidt. Huh? D is voor drank. Mevrouw Frederiksen, u doet nu normaal.
Nou zeg, wat is die pittig en kittig? Miauw. Nee, oké, dan gaan we wel gewoon even heel serieus verder. D is dus eigenlijk voor diploma aan het eind van de rit. I got my ticket for the long way round. The one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to give you shivers. But it sure would be prettier with you. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna. Chill. Lekker ontspannen. Heel goed. Gaan we even rustig beginnen. Ontspan. En adem in. En adem uit. Heel goed. Dan gaan wij nu op zoek naar de tulpenbol. In jezelf. Huh? Tulpenbol? Is het Hollandse yoga? Ja. Oh, ik dacht dat het een inburgeringscursus was. Mijn excuses. Oké, goed. Gaan wij beginnen met de eerste oefening. De windmolen. Draaien we allemaal naar rechts en komen we neer in een klomp. Het komt allemaal. En die wekker, die stond niet aan. Je wordt wakker van het zonlicht. Je staat te stralen aan je raam. En je denkt aan de wijze woorden. Haast je schoen is het goed.